Een boente geerkomst in de fruittuin van de Spitkeet bij de Harkemajoerd. Geitenhouders uit alle wienstreken zetten alles op alles om haar een beetje zo creërs mogelijk voor het kritische erg van de jury te krijgen op de 24e keuring van een bijzondere geitensoort. En dit is dus de geit die het om gaat op de Harkema, de Nederlandse loongeitsahieter. Ooit bijna uitstonden na de 12e Wereldoorlog, maar terug een intensief fokprogramma dat begon in de beste tuin van Rotterdam. Nowhere, maar een heel soort. En zijn geitenkeuring is nog best ingewikkeld, want een echte Nederlandse loongeit die maakt wel oneerst voldwaan. Het lange hier. Zo, en de noors, dat een mooie holle noors had. Dus een beetje hege voorhand, een beetje wipnoors zeg maar. Dat is een heel belangrijk kenmerk. En hij moet net te lang wezen en net heeg op de poorten. Dus deze die staat ik mooi leeg op de poorten. Hè, wat jipte in het lief zeg maar. En ja, dat zijn de belangrijkste kenmerken toch wel. De jeugd kan straks om 11 van de geit of een bok voorbrengen of een kunstje doen of wat vertellen over de geit. Dat hebben we dit hier voor het eerst. Dat is net om een prijs, maar dat is om een jeugd er wat meer bij te loeken, zeg maar. Dat is een aardig ietsje. Maar daarom net minder spont vanzelfs. Ek voor Femke en haar mem. Het is nog een jong geitje, dus ze kunnen net zeer goed aan, want ze zien een mooi verschil met de rest. Maar tevreden. Doe je hem dit nog vaker, zo'n geitenkeuring? Ik probeer elke keer wel te komen. Ik ga nu 4 geiten mee. En elke keer proberen we er wel maar heen te gaan. Deze band gaan net mijn lege hond naar huis. Heb je wat gekregen? Laat het zien. Ze heeft een mooie medaille gekregen. Toch zien de geiten er nog wel wat toe te mekkeren.